Filmen? Mama, ik kom tegen dat paaltje. Ja. Ja, had jij geen helm op gehad, hè? Ja, nou, ik had weer het, maar ik kon niet. Die gaat vallen. Die gaat te snel. Ja, te snel. Hola. Wel nice. Yeah. Leefde nog? Dat verdient een applaus. En alle twee de skis nog aan, hoor. Dat verdient een groot applaus. Zie maar, je kunt gewoon niet verder skiën. Maar jij kunt echt keihard skiën, hè? Waarom zit jij niet in 4? Nu komt omdat je op 3 komt. Ja, ook te snel. Nice. Gewoon echt kloten om Ça va? Ça va? Kom jij dan door? Ik ging te veel naar voren eigenlijk. Ik ben blij dat mijn ski is gebroken, mijn ski stond echt zo, jongen. Ik krijg er zeer van. Kom jij ook door, Nathan? Dat die mannen hier door kunnen skiën als het moet? We gaan allemaal toch wel in een zak. Kijk dat moeilijketje. Dat is best hoor, hè? Kom jij door, dat die mannen als hier door? Ja, maar niet te snel, hè? Ja, die doet dat zo. Nice! Oh.